Hallo vastelavondsvierend volk van Maastricht. Voorzien even vanavond bij de jaarvergadering van de Templiers. Heel over terug op het vastelavondseizoen van 2023 en 2024. En we dag weer het confetti in het bloed wakker gemaakt voor het volgende vastelavondseizoen. Ik ga een paar leuk vragen stellen. Gaat je met? Ik sta in even rooi en ik denk dat ik rooi niet meer hoef voor te stellen, want iedereen heeft hem natuurlijk voorbij zien komen afgelopen seizoen. Wie waren hem terug te blikken op 10 seizoen? Ja, dat was eigenlijk best wel bijzonder om terug te blikken op dat seizoen. Dus nu zijn alle Templiers voor de eerste keer weer samen bij elkaar. Dat is alleen al leuk, want we hebben ze echt een hele leuke band met iedereen opgebouwd. De huurs heel veel dingen langskomen die ze eigenlijk ook alweer een beetje vergeten is. Dus dat wordt weer allemaal teruggehaald en dat is wel heel chic. Ja, dat geloof ik. En natuurlijk 10 schoonste momenten gewoon van nog maandag zien in het filmpje. Maar wat verwacht zich nu van het komend seizoen? Nu dat ze geen stadsprins meer bent. Ik ben er ook heel benieuwd naar wie ik dat gaan beleven. Omdat ze nu het allemaal zelf hebben ze metgemaakt. Ben ik heel benieuwd wie ze dat er tegenaan gaat kijken bij de opvolger wat gaat komen natuurlijk. Ik denk toch misschien nog wel gespannender ben wie Heer het eigenlijk gaat beleven. Omdat ze weten wat gaat komen en zoiets dat zelf heeft gehad. Nee, ik kijk er met heel veel plezier naar uit. Ik hoop dat de opvolger in ieder geval net zoveel plezier gaat hebben en alles eruit gaat halen wie dat ook proberen te doen in ieder geval. Oh, hij is er dan, de nieuwe Templier. Hoi Ruud. Wie is er bij de Templiers gekomen? Wieso ben ik bij de Templiers gekomen? Ik hou van geschiedenis, ik hou van cultuur en ik vind het heel belangrijk dat onze tradities bewaard blijven. En dat we die in ere houden en in stand houden. En ik krijg nu de kans om dat samen met de rest van de heren te verzorgen. En ervoor te zorgen dat we over weet ik hoeveel jaar nog steeds deze tradities hebben. En ik had al een beetje gehuurd, maar voor de lui thuis. Wat is die Templiersnaam en wie heb ze die gekregen? Ik ben een bazenleerke. Wie heb ik die gekregen? Dus eigenlijk gaat het van bij ons uit de familie voor bazenlegeren. Voor praten heel veel, een hoop flauwekul. En een van de zinnen die dan altijd naar buiten komt is: als jij te goed bazenleert. En ja, dat zit er zo ingebakken bij ons. Dus vandaar het bazenleerke. Duidelijk. En wat verwacht je dit seizoen? Nu dat ze nu Templier is, wat verwacht je dan nu van de vastelavond? Ja, wat verwacht ik van de vastelavond? Het wordt natuurlijk de eerste keer een Templier. Iedereen kent de Templiers. Maar ik kom er nu pas achter wat er allemaal achter de schermen gebeurt. Wat er allemaal gebeurt in de Maastrichter vastelavond te organiseren en te maken tot wie er is. Dus ik ga vooral heel veel meemaken, heel veel leren, heel veel zien, heel veel ontdekken. En van nu door zal ik mijn rol binnen de Templiers hopelijk gauw steeds meer duidelijk hebben. Ik ga me wel richten meer op de evenementen, dat is wel al duidelijk, omdat ik daar een achtergrond in heb. Maar het eerste jaar is vooral ontdekken. Ik sta neven de vastelavondsvierder van 2024, oftewel beter bekend onder de lijn natuurlijk als Roetkepke. Wie verheugde zich nu tot ze deze benoeming hebt gekregen? Ja, we werd ze eigenlijk zien van Popzak, want 14 jaar geleden wist dat nog van niks. En Wim en Oscar zijn bij is geweest met een gaand verhaal. En die hebben dus eigenlijk gewoon een advies gemaakt. En ineens kwam die vraag. En veel waren echt van Popzak, want ja, veel woonden in Meersen, geef het maar toe. En veel dachten dat een van Meersen dan niet voor een aanmerking kwam. Maar nu tot voor Estonia, weet ze. En de huurs tot de lui het allemaal leuk vinden. Ja, dat is toch wel goed, moet ik zeggen. Ja, dat is echt wel heel erg leuk. Ja, super chic. Ja, dat geloof ik. Maar wie is eigenlijk op Roetkepke gekomen? Nou, dat is het best een lang verhaal. Ik meen dat Wim dat je al gaat over verteld heeft, maar ik maak echt al vanaf mijn 8e zelf vastelavondspekjes en wie ik zelf kindertjes krijg, maakte veel de meest ingewikkelde pakken met pailletjes en ik weet niet wat allemaal. We hebben ook eens in de kinderopdrachtprijzen gewonnen en weet niet wat allemaal. Maar wie de kinderen dan in me wouden, toen had ik gezegd van, maar dat kan me niet aan de hand doen, ik wil een schat gemekelijks. En toen zag de kinderpap, dat moest goed Kepke worden. En ja, zo is het eigenlijk gekomen. Het is gemekelijker als dit kunnen eten. Ja, ben ik hier. Ja. En wat is nu het leukste in al die jaren als Roetkepke zien wat ze hebben gemaakt? Heerlijk, dat is een vraag. Hup ze even.
Nee, ja. Andere dingen natuurlijk. Ja, weet je, het is... een van de dingen die mij heel erg is bijgebleven, dat was een dinsdagmorgen in de Vogelstruis. Ik ben altijd heel vroeg. En het regende boete, dat wil ze niet weten. En de gemeente wou nog de stoppen een keren en ze waren nog met douzen met glazen aan het slijpen. Ik stond echt in mijn eentje met mijn soeske en op de achtergrond carnaval in mijn streken huren nog zo. En een opa, die had ruizing met zijn vriendin en die was dat via een telefoon, wat hij dat doet aan het regelen. En ik dacht dat ik in een surrealistische film terecht was gekomen. Dat was fantastisch. Dat was fantastisch. Ja. Ja. En wat verwacht je nu van komend jaar? Gaat het weer eens goed kapje of wordt het toch gaan anders? Nee, weet je, nogmaals, ik heb het juist al gezegd, het is gewoon heel erg gemakkelijk. En ik denk dat het zeker dit jaar blijft. En weet je, wat daar op een gegeven moment nu gaan is, ja, lui gaan zich wel herkennen. En dan komt ze ieder jaar lui tegen die ze gans jaar niet zo is. Maar met de vastelavond dan lopen ze tegen het lief. En dan maken we een praatje en dan drinken we ze. Ja, superleuk. Ja, dat is het journaal vastelavond altijd. Dat is echt het chique van vastelavond. Maar je had juist ook al begrepen dat je al een keer een shirt hebt kunnen lossen. Ja. En hoe gaat je dat weer doen? Kijk je dan naar uit? Nou ja, weet je, dat zijn natuurlijk wel de bijzondere momenten van dit jaar. Toen, weet je, dat waren in een tijd, toen had ze nog geen camera's. Ik heb daar ook geen foto's aan. Dat was toen wordt de Friedhofgarage gegraven. Dus het was voor het politiebureau, toen dat hij nu voor een theater. Daar stond de tribune voor de optocht. En die stond daar als spook. Ik had nog een laken, dat had ik gans volgekliederd met van alles en nog. En toen haalden ze me naar onder voor de kanonschuit te lossen. Dat is me altijd bijgebleven. En tot voor dat nu weer maar gaan staan. Ja, dat is natuurlijk wel heel erg leuk. Ja, dat snap ik. Dat dat natuurlijk een moment is wat altijd bijbleeft. Ja, zeker. Ja, dat wordt genieten. Ja. Ik heb me hier toch voor een schep moeten gaan spooien om 10 een week te zien voor de cortège. Ja, want, maar dat gaat wel redden, denk ik. Dat zal vast goed komen, ja. Leuk. Welkom Lina, je staat neven een van de schoenprinsessen wat Maastricht nu weer rieker is. Wat vond zich nu echt het fantastische van het seizoen? Ik kan eigenlijk niet één ding opnemen. Ik vond het echt van het begin tot het laatste moment echt fantastisch. En super chique met te mogen maken samen met Roy. Dus alles was gewoon echt te gek. Maar vooral al die lui in Maastricht, dat was echt chique met te mogen maken. Ja, dat geloof ik. En die gilst in de titel natuurlijk wel als prinses. Maar Roy is nu stadsprins. Wie vindt ze dat nu? Bizar. Nog steeds blijf ik dat bizar vinden, ja. Is het nu ook de rest van hun leven als prinses dood? Ja, een hele goede eer. Echt chic. Maar gewoon ieder jaar mijn huis gewoon lekker vastelavond vieren en daarvan genieten. Je staat hier nu neven Bastiaan, maar ik denk dat ik die ook niet meer hoef voor te stellen, want iedereen kent hem toch nu wel ondertussen. We lopen altijd vooral procent, overal altijd vooraan. Is niet te missen. Neven de stadsprins, is Bastiaan het. Nou, het seizoen is nu officieel begonnen. Wat verwacht je van het seizoen? Ja, heerlijk hè. Ja, ik vind het altijd, als het de 11e van de 11e geweest is, dan werd ze de kindseizoen ongeveer 100 dagen aftellen. Ja, en dan begint het echt. Dus ja, ik vind het heerlijk. We hebben inderdaad de jaarvergadering even afgehad. Gekeken een beetje terug en we kijken een beetje vooruit wat eigenlijk allemaal staat te gebeuren. Wieso is deze jaarvergadering eigenlijk zo belangrijk bij de Templiers? Ja, dat is eigenlijk de officiële opening. Dan hebben ze natuurlijk, we zeggen altijd het 5e seizoen begint als de 11e van de 11e begint. En dan begint eigenlijk het aftellen naar de weken van de vastelavond en de vastelavond zelf. En die jaarvergadering, daar starten we eigenlijk een seizoen net. En dat is altijd de eerste vrijdag na de 11e van de 11e. En dat is een openbaar vergadering, dus iedereen is welkom. En er zijn eigenlijk best wel een aantal leuke dingen. De vastelavondsviering, ik heb hem juist gezien, werd natuurlijk bekendgemaakt. Verloren nog even terug met de nog lustigheid van het afgelopen jaar. Ja, en we kijken of er nog andere dingen gaan gebeuren. Kost je er nu vanavond niet bij zien, dan ga ik naar de website van de Templiers en beloer het seizoensboek daar als je toch nog eens een keer wilt terugblikken. Voor nu alvast veel plezier met het bedenken van uw chique pakjes en een fijne vastelavond gewenst.